Mijn naam is Linda Kusters-Jansen. Ik ben dorpsondersteuner in IJsselstein en Vredepeel. Mensen kunnen bij mij terecht met vragen of wensen waar ze zelf niet meer verder kunnen. En vandaag lopen jullie een dagje met me mee. De hulpvragen waar Linda mee te maken krijgt zijn erg divers. Zo kun je denken aan mensen die iets van overlast ervaren. Mensen die zeggen van, goh, ik heb vragen over mijn woning. Ik zou graag een aanpassing willen hebben. Hoe doe ik dat? Mensen die bijvoorbeeld zorgvragen hebben. Een dochter die bijvoorbeeld belt, goh, pap en mam die worden ouder. Mam is eigenlijk al volledig mantelzorger voor pap, want pap die kan het allemaal niet meer zo goed. Ja, we merken dat mam het niet meer zo goed trekt. Wij springen wel eens in. Ja, maar ja, dat houden wij niet eigenlijk vol op deze manier. En mam houdt dat niet zo goed vol. Ja, wat kunnen we dan, zeg maar? En wat voor mogelijkheden zijn er dan? Maar je kunt ook denken aan mensen die iets te bieden hebben. Dat zeggen van, goh, ja, weet je, ik ben net met pensioen. Ik zou het ook wel leuk vinden om iets te betekenen voor de mensen in het dorp. Nou, dan vraag ik vaak, goh, wat zijn zelf je interesses? Of wat dacht je zelf aan? En de een zegt van, goh, ik vind het wel prima om eens af en toe een kopje koffie te drinken bij iemand die anders toch wel, nou, of een beetje aan het vereenzamen is, of die gewoon echt behoefte heeft aan echt gewoon sociaal contact. En soms is het heel praktisch. Ik heb een stofzuiger over, want we zijn samen gaan wonen en we hebben 2 stofzuigers, hoeven we niet. Heb je iemand die met een kleine portemonnee blij kan maken met een stofzuiger. En soms zijn het werkvragen. Dus mensen die zeggen van, goh, ja, ik ben net komen wonen in jullie dorp. Mijn werk zit heel ver weg. Ik ben eigenlijk op zoek naar iets wat lokaal is. Zijn er vacatures hier niet alleen maar in de krant te vinden en op de websites, maar hebben jullie een lokale krant? Heb je ondernemers die op een bepaalde manier hier PR maken voor vacatures? Ja, maar even checken. Zo van, goh, waar vind ik daar de verbindingen om dan iets te vinden? Als dorpsondersteuner realiseert ze ook nieuwe initiatieven, waaronder een werkplaats voor iedereen die graag met hout of metaal aan de slag gaat. Het initiatief is tot stand gekomen omdat er een aantal mensen in het dorp waren die gaven in ons gesprek aan van, goh, ja, ik zou best wel wat meer connectie willen hebben met de mensen, maar ja, ik ben niet zo passend voor een vereniging. En dat ze zeiden, ja, het zou mooi zijn als er iets was waar ik echt met mijn handen aan het werk kon. Het bestaat hier in IJsselstein nog niet in die zin, dus ik dacht, nou, gaan we eens kijken of we dat kunnen bouwen. Dat begint natuurlijk met een locatie. Dat locatie heb ik echt letterlijk gevraagd aan het dorp van, goh, ik zoek een locatie voor een potentiële werkplaats. Nou, dan was al heel snel dat de familie Thijssen zeiden, nou, wij hebben plaats, kom maar eens kijken. Nou, dat was een prima locatie, zelfs met een keukenblok erin voor de koffie en de thee. En daar ben ik heel blij mee. Ja, en dan ga je inderdaad bedenken, en wat heb ik dan nodig? Ja, dat kan ik dus niet alleen. Dus ik heb heel veel mensen in het dorp gevraagd die heel goede tips hadden. Ja, als je een werkplaats wil openen, denk dan daaraan. En ik had het geluk dat er een geldpotje vrij was vanuit de provincie. En daar heb ik de eerste basis mee gelegd. Nieuwe ideeën komen eerst ter tafel bij werkgroep Mooi. Formeel zijn wij niet de werkgever, maar is de dorpsraad. Informeel doen we dat wel, want de dorpsraad heeft het eigenlijk gewoon gedelegeerd aan Mooi om dat zaakje verder vorm te geven. Wij bespreken vooral inderdaad een stuk organisatorisch vooral. Hè? Dus inderdaad de initiatieven die net lopen of nog moeten beginnen. Die we nog moeten formaliseren. Ja. Of zaken waar ik voor uitgenodigd word als dorpsondersteuner van, goh, doe eens mee met project X in Venray. Ja, dan leg ik wel ooit hier even voor van, goh, moet ik dat dan wel doen als dorpsondersteuner? Want ik ben echt voor de inwoners van IJsselstein ingezet. En ik heb natuurlijk een beperkt aantal uren. Dus dat zijn wel overwegingen die ik wel eens hier op tafel neerleg. Ja, hartstikke mooi dat project in Venray, maar moet ik daar aansluiten met mijn betaalde uren, zeg maar. Vergeet niet het inspelen op maatschappelijke ontwikkelingen. Ja. Dat als er dingen op ons
als dorp afkomen die meer vraagt van de dorpsbewoner zelf, waar de overheid terugtreedt in haar bemoeienis, dan kijken wij of we dat kunnen invullen, moeten invullen en willen invullen. En hoe we dat dan eventueel zouden kunnen doen. Linda werkt ook samen met de dorpsondersteuners uit de andere kerkdorpen. Wij hebben natuurlijk ondertussen 3 startende dorpsondersteuners in Leunen, Veulen, Heide. En de dorpsondersteuner van Kasterij en Oerlo. Wij hebben met elkaar al eens een keertje met z'n drieën om de tafel gezeten. En daar bleek al heel snel van, oh jeetje, wij hebben echt heel veel overeenkomsten. Maar ook dezelfde soorten vraagstukken. Of inderdaad van, goh, je moet je netwerk leren kennen. En wij dachten, nou ja, voordat de 3 dorpsondersteuners die nu nieuw komen kijken, alles zelf moeten gaan opzetten en uitvinden. En ook dingen die zij misschien tegen gaan komen wat wij al gehandeld hebben, zeg maar. Ja, laten we dan in ieder geval een start maken met z'n 6 aan de tafel. Kijken van, ja, waar gaan we elkaar vinden? Wat gaat bij ons sowieso overeenkomen? Maar waar zitten ook vooral de verschillen? Er zijn niet alleen verschillen tussen de dorpen, maar ook tussen een dorpsondersteuner, een wijkverpleegkundige en een WMO-consulent. Ten eerste dat we letterlijk fysiek dichtbij zijn. Dus we zitten echt wel tussen de inwoners, zeg maar, zijn we aanwezig. En wat het verschil ook is, de vraag die uit de inwoner komt, die komt ook echt wel letterlijk van de inwoner naar je toe. Maar die ontstaat niet omdat ze zeg maar een telefoontje oppakken en zeg maar bellen en zeggen, goh, ik heb hulp nodig. Maar meestal ontstaat die terloops, omdat je met elkaar in gesprek bent. Of dat iemand zegt van, goh, wat fijn dat ik weet wat jij kunt betekenen voor de ander. Want ik heb een buurvrouw waar ik me zorgen over maak. Daar zit denk ik het verschil in dat we letterlijk gevraagd kunnen worden, 1 op 1. En dat telefoontje naar een gemeente is dan toch al een drempel. Waarschijnlijk voor de mensen die dat gaan ondernemen. En de wijkverpleegkundige die zit toch echt wel heel erg op het zorgstuk. Dus heb jij een vraag over, goh, mijn gordijnrails is van de muur afgevallen. Ja, wie hangt die voor mij op? Want ik heb geen familieleden of geen bevriende mensen die dat zouden kunnen. Ja, dan is het fijn dat je dorpsondersteuner kan bellen van, goh, ja, weet je, ik heb een klusvrijwilliger, die komt graag even de gordijnrails ophangen. Dus ja, voor alle soort hulpvragen, wensen, ja, zijn wij bereikbaar. Terwijl de wijkverpleegkundige is toch echt voor de zorg.